Ik ben Seb van Dijk, ik speel percussie bij de Noord-Limburgse Brassband. Dit is ook effectief mijn negende deelname aan het kampioenschap. We hebben al 8 keer deelgenomen in de kampioensafdeling ondertussen. In de voormiddag het opgelegde werk was ook heel interessant voor de hele band, maar ook specifiek voor percussie. Het was een hele uitdaging al sinds. En ook is fijn om zo'n modern werk als plichtwerk te mogen spelen, ja.